Op 1 april 2022 om 11:08 is er een dichtersjoen in Obe in de geest van Cor Onklin. Playtime in het Dasein. Grieze dag. Wilgen als lege netten hingend in deerwetter. Daar de dichter. Zolang het dus heugt, bedjipjend een universum van hiem want onbeneemden. Zet een vogeltje voor het ruut. Lid wat reek uit de handen kringelje. Hing het touwleders door het nachtlief, deelt met zijn kameraadskes van het Dasein. Even paniek. Waar bleus wil het niet? Troch hokkermoelen, oer hokkernippels en hoorfluizen sist klimmen bleven, maar al die oorgroenen skoeliend in het chiljacht. Lid die vallen. Lid die vallen. Ommers, zeefkiel borstelen hier omstreemt het eiland. Dit lief, maar sincere oontinkens en vrede verlienes. Hoe kist soks voortruwen litten? Pruw het nog maar eerst efkes, was van us te gerre, maar het pauweeer in de linkerlisk omheeg dan, krekt voordat het mienes wordt. Het buiksprekken van een tit, zijn opstutsen eren, tongen leeft chatterend en rap verwutjend. Us beboetje, verknoop je en bleed lezen. Grieze dag, een atrium, daar zijn en botjend in het tuin. De dichters Trientje van der Veer, Edwin de Groot, Siets Wiersma, Carla van der Zwaag, Ina Schreuder-Seders, Dirk Jitter en Mees van Rijswijk binnen te jaren. Marleen Onklin zal spreken over het werk van haar man. Muziek is er vanzelfs ek. Jan de Vries en Ruben Bus zullen dat verzwargen. Dus kom al hier 1 april naar Obe aan het Ouderhoutse Kerkhof in Ljouwert.